had op geen mem meer, of de mem had geen molken. En die moet biflest worden om een grut te krijgen. Wat is er nou leuk om die lampjes in die skip? Nou ja, zoals dit al ziet, dit is toch prachtig. Ik ben aanstek nog heid, dus ik ben nog wel druk aan het oefenen hier. Ik kan elk moment zeker gebeuren. Dus, Ja, dat is hè? ja. Dus dat is op scherp. Ik stier op scherp, ja. De telefoon gaat dan ik hem los en dan ben ik naar huis. Maar Malke Jan heeft ervaringen nou dus. Ja, precies, daar red ik me wel mee. Ja. 11 januari, het is al losbarsten met de lambuis en we hadden de grootste piek al begonnen. Het is nu alweer aan het oorzwakken, zeg maar. En dan een boeten met spul? Ja, inderdaad. Goed zo. Hij down. Hup, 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 hup. Hij down. Hup, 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 hup. Hey, kom eens. Hup, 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 hup. Nou ja, dit is ons eerste groepje schapen die alweer buiten lopen. Die lopen weer lekker in het gras. Dan krijgen we in de stal weer een beetje ruimte. Maar daar moeten we wel dagelijks even naartoe om te controleren. Dus vandaar dat ik wel eens even een slag door het land loop. Ja. En dan de hond er eens even omheen sturen om eens even het spul bij elkaar te halen. En even kijken van nou, moet hier nog iets bijzonders gebeuren of gaat het zo wel goed? Dan ga je gang. Nou, zal Gel eens even zijn gang laten gaan. Hey Gel. Away. Hij rent er nou helemaal omheen? Ja, Gel heeft echt keurig geleerd om helemaal een blokje eromheen te rennen. Om ze eerst allemaal bij elkaar te krijgen. En pas als dat een beetje gelukt is, dan komt hij dichterbij en dan brengt hij ze naar me toe. Wee, Gel! Wee! Kom bij! Kom bij! Goed zo. Kom bij! Hij down! Die voorjaarstijd met die lammeren is, het is voor ons een hele drukke tijd. Hè? Een beetje, maar je krijgt er ook een beetje campagnegevoel bij. Hè? Het is gewoon met je team doe je dat. Het is hard werken, maar het is ook heel erg leuk om die lammeren te krijgen. En die weer in de hokjes te zien rondspringen en op de ooien te zien klimmen. Ja, het is jeugdig enthousiasme, daar geniet je van. Dat is mooi. Maar voor de rest is het ook heel veel zorg hoor. Er moet gewoon aan gebuffeld worden om ze gezond te houden. En dan gaat ook wel eens iets niet helemaal jovel. Nou ja, het is wel leven, het is vee. Dus je moet er knap aan werken om het een beetje goed te krijgen. Maar een mooie tijd. Ja, ik vind het een mooie tijd en nou ja, hier geniet ik ook van. Lekker in het gras en gewoon puur natuur. Hoe ben je bij die skippen bedarren? Ja, ik ben een bootjesman. Ik heb altijd gezeild en ik heb het altijd prachtige dingen gevonden, scheepsmodellen. En toen heeft een vriend van mij, die antiquair, die kocht 2 scheepsmodellen. En de ene die kocht ik voor mijn zuster, want die wou haar man zo'n schip geven. En toen had hij er nog 1 en die was heel erg kapot. En ik dacht, nou, die wil ik hebben. Dus die heb ik eigenlijk erbij gekregen, zeg maar. Nou, die heb ik helemaal opgetut en opgeknapt. En dat was zulk leuk werk eigenlijk, dat ik heb steeds meer van dat soort dingen. Zo'n schipje is natuurlijk, vooral als je zelf ook zeilt, dan is dat toch... heeft het eigenlijk een tweede lading ook van hoe zou het zijn om op zo'n schip te varen. Ik zei dat ik er ongeveer 100 had, maar dat bedoel ik dus ook de hele kleintjes. Hè? Dus ben ik aan het tellen gegaan, jaren geleden. En toen was ik bij de 100.
Ik denk, nou, ik kan niet verder tellen, ik hou mee op. Kunnen ze ik echt varen? Nou, eentje heb ik wel mee gevaren, dat is die met die stoompijp. Er zit een stoommachientje in, die daar bovenop staat. En die werkt ik echt? Ja, dat werkt echt. En heb ik in het bad heb ik die laten varen, maar dat was een beetje een teleurstelling, want hij zonk bijna geheel. En dat was zo'n stukje boven het water. Dus... Toen doorde je het net meer hoe maar de nee, rest? niet meer geprobeerd om het allemaal te laten varen. Nee, ik kijk ernaar. Ja, dit soort scheepjes die zijn wat mij betreft veel interessanter. Want dit is in elkaar geknutseld door iemand die echt een mooi bootje voor zijn kleinkind wou maken. En die ook een beetje verstand van bootjes had. Want hij klopt? Ja, want vele dingen die kloppen wel.